Een week geleden kreeg de familie Kingma uit Hantemruutboren weer een flinke klap te verwerken. Na de goudjakhals en het blauwtongvirus binnen haar skiep nou onvon troch de wolf. In de beesten achter Drachten, in het zuiden van Drachten te rennen. En in de nacht hebben we geconstateerd dat er een wolf aanwezig was. Een van mijn nichtjes had de nachts controle uitgevoerd. En die stiet toen erg in erg met de wolf. En toen het lucht was, hebben we geconstateerd dat er 6 zonen deer waren. En dat we naar 4 uit in de zeren moesten. En dat er nog 6 beesten gewonnen waren. Ze bellen me gelijk al. Ze zei, het is raak, we moeten zien dat we hier straks komen. Ik zal zien wat de ski is en waar de keppel is, als ze net boeten de rasterskaan binnen. Zowel dan bleef ik hier, zo niet dan, maar we zien dat we hier aan met dijlucht komen. De publieke opinie is net altijd meer voor de boeren. En na het zoveelste incident rekt de aardigheid er langzaam af voor Kingma. Vertrouwen neemt behoorlijk af, want het is net alleen de schade die we financieel hebben. Het is ook de emotionele schade die je hebt voor de beesten, maar ook nog de reacties van de maatschappij die je hebt momenteel. De boer die wordt afgezet als een dierenbeul die zijn beesten alleen maar houdt voor de slacht. Nou, we zijn gewoon onderdeel van de voedselketen. Elke boer die zorgt voor zijn vee, voor zijn producten en die maakt een deel uit van de voedselketen. Dat is een normaal proces, maar dat wordt nu al jongen dat het eigenlijk een misleiding of dierenmishandeling is. Kingma je het verschillende oplossingen. Ze zou een stek om de skiep heen een oplossing wezen kunnen. Maar dat zocht de skippenhouder liever om. Het hekwerk is zinloos als het gaat om het beschermen van het skiep. Ik denk van laten we dat hekwerk gebruiken voor de wolf. En zie je een plak in Nederland dat je de wolf omheen kennen met een goed hekwerk en laat hem daar te horen. Loopt de passie er nog wel wat voor het vak? Ja, natuurlijk. Zodra de lammerij weer begint, dan zijn we dag en dag bezig. En dan vergeten we al die zooi en dan gaan we weer met de skiën bezig.